Feitjesleverancier Siebe rust uit naar Pukkelpop, maar voetbaljournalist Marnik Geukes, chef sport Christophe Liberlo en ikzelf als host Mathis Dumery zijn wel van de partij. Welkom bij FC Limburg, de podcast. Marnik, Christophe, ik heb, zoals je misschien hoort, vannacht pas voor het eerst weer in mijn eigen bed geslapen na Pukkelpop. Dus ik heb eindelijk nog eens goed kunnen dromen vannacht. Maar mijn openingsvraag is eigenlijk, hebben jullie ook gedroomd vannacht? Ik droom elke nacht. En het jammere is misschien soms dat ik het meestal ook nog weet. En, het jammeren. Ja, vooral omdat het zijn geen fijne dromen. Ik weet niet hoe het komt. Maar ik droom altijd heel hevig de meest onwaarschijnlijke dingen. En ja, ik heb het... Je maakt me wel nieuwsgierig, moet ik zeggen. Ja, maar ik weet het als ik wakker word, maar daarna vergeet ik het meestal redelijk snel. Dus ik kan weinig voorbeelden geven. Maar laat het me zo zeggen, mijn nachten zijn soms zwaarder dan mijn dagen. Oei. Nee, ik heb gewoon een nachtmerrie gezien zaterdagavond, maar daar zullen we het zo meteen over hebben. Want over onrealistische dromen, of realistische dromen gesproken, we gaan ook dromen waarmaken, toch? Ja, vanaf vrijdag hebben we een actie waarbij dat iedereen zijn ultieme voetbaldroom kan doorsturen. En daar krijgen de mensen een bepaalde tijd voor. En dan begin oktober, dan maken we de winnaars bekend. Want natuurlijk, wij gaan proberen een aantal dromen of één droom, dat moet een jury nog beslissen. Die zal dan... En dan gaan we die droom waarmaken. En wat kan zo'n droom dan bijvoorbeeld zijn? Ja, je moet niet een droom insturen dat je wil voetballen op de planeet Mars, want dat gaat niet lukken, tenzij dat Elon Musk nog op de kar springt of zo. Maar ja, je hebt typische dromen van met een ster ontmoeten of zo, maar ik roep toch de mensen op om proberen origineler te zijn. Origineler, oké. Nee, dat is goed. En dan zullen we richting de nachtmerrie gaan waarover we het hadden. Ik kwam Siebe dit weekend tegen op Pukkelpop en ik had de match nog niet gezien en hij wel. En toen hij het me vertelde, geloofde ik hem eerst niet. Van 1-4 naar 4-4. Ik heb de beelden zelf moeten opzoeken voor ik het geloofde. 8 minuten dan nog wel, hè? Ongelooflijk. Ja. Maar hoe kan dat? Ja, er zijn verschillende redenen voor. Ten eerste, ja, ik denk niet dat het helemaal een ongeluk is. Hè? Als je ziet dat zowel op Zulte Waregem als vorige week ook al tegen Westerlo, dat Genk, als het 1 doelpunt slikt, al meteen een tweede. En nu kwam er ook nog eens een derde bij. Dus ja, dan scheelt er wel iets. En dan is dat zowel mentaal als ook puur voetbaltechnisch. Hè. Als we de goals gaan ontleden, dan zie je vooral dat het hart van de defensie, en daar wordt nu naar verwezen, naar Smets en Congolo, maar die worden eigenlijk volledig die worden aan hun lot overgelaten door de flankverdedigers. En dat is eigenlijk een beetje moet ik het zeggen, het echte probleem, dat Genk aan de bal soms fantastisch is, maar zonder bal het ook heel vaak dramatisch is. Geldt ook zeker voor de backs, als ik zeg, Elouadi, hoe ver dat die bij de 4-2 was een man staat, ja, die bal mag nog een paar keer botsen, dan is het een heerlijke goal van Tuips. Ja, dan denk ik van, ja, als die nog eens een tweede keer botst, ja, dan moet hij er toch wel korter op zitten. Dan moet hij toch dat schot kunnen blokken. Als ik dan zie bij de volgende, bij de 4-3 zijn ze echt niet gediend door scheidsrechter. Sergio Mina heeft er bij ons ook nog wel gezegd. Ja, de aanvaller, die was al aan het vallen vooraleer het contact er was met Kayembe. Maar dat je daar ziet dat Kayembe achteruit loopt en hem eigenlijk in de baklijn laat komen, dan denk ik van, ja, duw hem er eerder uit. En dan bij die laatste goal, dat hij die bal zo makkelijk laat voorbrengen. En dat je dan ziet, voor doel, het eerste wat je moet doen als verdediger is contact maken met een tegenstrever. En ja, Elouadi, waar die stond, dat wist hij zelf niet, denk ik. Je zag hem ook heel verbaasd rondkijken van oei. Matte Smets stond tussen twee en die koos ook niemand. Die koos niemand, dus die stond er ook tussen. En Vrij, die wist niet goed wat er gebeurde. Wat de straffen is, dat Vrij tot aan die strafschop heeft hij gewoon bijna letterlijk geen bal geraakt, denk ik. Dus en bij die vierde goal kan je ook nog heel streng zijn en zeggen van, als Brugmans een beetje anticipeert, komt hij tussen. Maar het is gewoon alles op een hoop wat misloopt en niet goed is. Maar het is echt om iemand een cursus verdediger, die een cursus verdediger heeft, die kan dit laten zien van, zo moet het echt niet. Dus je moet niet achteruit lopen en spelers dat ervoor zetten. Je moet vooral
kort dekken. Dus je moet contact zoeken bij voorzetten. En vooral ook van, je moet als ploeg ook niet achteruit lopen als je 4-1 voor staat. Want het straffen was, ervoor deed dat ook niet. Want er was ook, tot bij die 4-2, die viel echt letterlijk ook uit de lucht. Was er niks aan de hand. Dan moet ik zeggen, wat nu wel vergeten wordt, was het eerste kwartier was ook niet. We zijn 1-0 achtergekomen, Genk. Toen het ook te slap was. Ik vond het gewoon niet... Antwerp zette druk vooruit en de reactie erop was van, was snel wat lange ballen en het vond niet, het was ook niet goed. Maar dan, daartegen staat dan de minuut 46 tot 75. Ja, echt fantastisch. Was echt bewegingsvoetbal. Zoals je ook een cursus wil geven aan ploeg. Als je zegt van, als je wil omschakelen, zo schakel je om. 2-3 passes, veld oversteken, balken breed, overzicht houden, kansen afmaken. Dan durft Simi die tweede doelpunt maakt. Echte spitse goal. Goede timing, kopbal. Dus dat zat er ook allemaal in. Bibuti inkomt, de spits die het goed doen. Dus eigenlijk, KC Genk moet American football gaan spelen. Want daar wissel je de aanval en de verdediging. Hè? Als je aan de bal bent of niet. Hè? Maar jammer genoeg, in het voetbal moet je het allebei kunnen. En het is toch ook wel straf dat nu al de derde trainer is die zo'n beetje zijn tanden erop stuk bijt om het erin te krijgen en dat het niet lukt. Dus zal het toch ook vooral aan de spelers liggen, vrees ik. Of nog een niveau hoger. Of nog een niveau hoger. Ja, iedereen heeft op een bepaalde manier zijn verantwoordelijkheid. Dat is zo. Dus de verantwoordelijkheid zijn spelers. Is ook een coach. Uiteindelijk brengt Torp Zattelberger bij 4-4. Toen echt van oei, want anders wordt het nog erger. Want dat was een minuut 90. Het is begonnen 80 tot 88. Het was echt op 8 minuten. Toen kwamen er nog 6 minuten blessuretijd. En dacht iedereen van, maar dit gaat nog erger worden. 5-4, ja. Dus heeft hij Zattelberg gebracht voor Ito. Dan vraag je je af, Antwerpen was al een poos met 3-4 spitsen aan het spelen. Want het systeem zat er ook niet in bij Antwerpen. Dus die bal werd gewoon vooruit gegooid ook. Vaak wel van op de rechterflank. Maar dan had hij misschien sneller, daar zal Torp ongetwijfeld zelf niet mee bezig zijn van, Alex Zattelberg niet sneller moeten brengen voor Ito. Want ik kon met Afri naar rechts, Heijmans wat hangend links. Dat lukte wel. En dan bleef je dus Heiden en Bangura centraal houden. Dus dat zal, maar dan ook, dan zit je nog een niveau hoger. Hè? Ja, inderdaad. Je hebt het over een niveau hoger. We hebben na Zulte Waregem werd er een brief doorgestuurd. De mannen van Terrell Talks hadden de brief van supporter Wim Nijst gestuurd. Maar Marnik, je had die natuurlijk al van Wim zelf ontvangen. Kan je eens kort schetsen wat er in die open brief staat? Wel, misschien eerst Wim even situeren. Dat is een van de founding fathers van Terrell Talks. Dus die intussen, dacht ik, door tijdsgebrek afgehaakt is. Maar dat is echt een zeer, moet ik het zeggen, een supporter die echt begaan is met de club. En die niet begonnen is met schreeuwen en het zijn allemaal, want dat krijg je natuurlijk ook. Want dat heb je altijd bij support. Als je wint, zijn het wij. En als ze verliest, zijn het zij. En zij doen alles verkeerd en zo. En hij heeft een heel knap werkstuk. Ik moet zeggen, ik was echt onder de indruk. En het ging het is eigenlijk een soort vergelijking met het Japanse bordspel Go. Het is veel te uitgebreid om het hier helemaal te reconstrueren, het verhaal. Maar het gaat er eigenlijk, de basis is Okame Hachimoku. Ik moet het aflezen, want mijn Japans is niet zo fantastisch. Maar het gaat erom dat de toeschouwer 8 zetten verder ziet. En dat wil zeggen dat de spelers zelf, het is een uitspraak die kwam er ook nadat een computer een grootmeester voor het eerst had verslagen. En wat bleek? Die grootmeester die deed alles wat iedereen al 100 jaar deed in het spel. Of ik zeg nu 100 jaar, het was nog een poos langer zeker, dat is een eeuwenoud spel. Dus maar die computer die dacht anders. Die dacht out of the box. En die deed een bepaalde zet waar niemand op was voorbereid. En hij vergelijkt dat met Genk, waar je dat er misschien buitenstaanders nodig zijn. Dat je met een bestuur zit en een sportieve leiding binnen de club. En wat ook wel duidelijk is, dat hij predikt geen revolutie, maar wel een evolutie. Van, jongens, we doen jullie niet al te lang hetzelfde, met hetzelfde groepje, waardoor iedereen altijd heel enthousiast is over wat goed loopt, maar dat je veel te laat en niet goed, vooral veel te laat ziet wat er verkeerd loopt. En moet je niet meer zelfkritiek hebben en heb je daarvoor niet extra
externe mensen nodig. En dat je niet met dezelfde mensen het beleid voert. En dan gaat hij daarin verder. En ik moet zeggen, het is een heel mooi onderbouwd relaas over de manier waarop er nu toch bepaalde patronen zijn. En dat is hetgeen wat ik daarnet zei. Als dat gebeurt, wat nu bijvoorbeeld gebeurt, als dat gebeurt in 3 wedstrijden, en als je dat doortrekt, het is al veel langer bezig natuurlijk, de vorige jaren. Christophe zei het al, er zijn een aantal trainers over gestruikeld. Het feit dat Genk zonder bal echt dramatisch kan zijn en met bal geweldig. En dat zich doorzet, dan moet dat ook voor een stuk te maken hebben met de samenstelling van de kern. En moet je misschien op zoek naar andere types. En daarbij zegt Wim ook van het model op zich is heel moeilijk. Maar het is ook de reden dat Genk wel gegroeid is als club. En zich echt financieel sterk verankerd heeft. Door een meerwaarde te creëren op spelers. Maar moeten daar geen bepaalde aanpassingen zijn? En we denken nu bijvoorbeeld aan een 6 op dit geval. Aan backs die kunnen verdedigen. Ze hebben nu natuurlijk iemand gehaald in Uruguay. Geraakt Elouadi verkocht. Dan krijg je daar misschien iets meer evenwicht. Ook al is Zakaria Elouadi, we hebben hem hier al 1000 maal geloofd. Blijft een geweldige voetballer. Hè? Blijft een fantastische voetballer. Maar als je zowel op rechts als op links iemand hebt wiens aanvallende kwaliteiten beter zijn dan zijn verdediger. En je hebt op 6 iemand, Bangura, een verdedigende middenvelder die niet echt positioneel geweldig is. Die het echt moet hebben ook van zijn fysieke inzet. Zijn dan uw 2 centrale verdedigers niet sowieso te fel blootgesteld. Dus dat zijn dingen die hebben ze daar in het beleid te weinig oog voor. Ik vind dat een heel interessante discussie. En ik hoop ook, ik hoop echt wel dat ze hem gelezen hebben. Ze hebben hem ook doorgestuurd naar de club, de brief. Want het is echt zo een eye-opener in die zin van, de vergelijking is zo mooi ook met het spel en doorgetrokken. Dat je dat echt eens moet bekijken. En vooral je geest een beetje verruimen. Hè. Dus geen navelstaarderij. Ik vind het echt en ik vind het ook mooi dan om het nu aan Wim Nys degene ere wie ere toekomt. Om dat hier even ten berde te brengen. Het is mooi onderbouwd. Het is niet maar dat is het. Bloed, zweet en tranen roepen wat iedereen altijd wel eens doet. Ja, nu was het ook bloed, zweet en tranen na de wedstrijd. Congolo zei dat eerder focus was, maar we hebben het net besproken, het is nog groter. Maar je kan niet na 80 minuten tevreden zijn en feesten. En dan zeggen in 8 minuten alles misloopt, dat bloed, zweet en tranen zijn. Dat past niet echt natuurlijk. Wat zij dan wel... je kan er voor een stuk wel onderbouwen door het feit van, ga meer in duel. Hè? Maar ik denk niet dat dat een kwestie is van niet willen. Dat is gewoon een kwestie van, zoals Congo zegt, focus. Maar ook gewoon van persoonlijke kwaliteiten, uw persoonlijke instelling, uw manier van verdedigen. En ik denk dat daar het evenwicht zoeken. Zij zijn daar echt op zoek. En dan is het... Tijdens het WK voetbal ook nu onlangs, een van de woorden die telkens terugkwam was intensiteit. Mm-hmm. En intensiteit heb je niet alleen aanvallend. Dat betekent niet alleen dat je voor je man moet komen om die bal binnen te duwen. Dat betekent niet alleen dat je fel moet spurten om die voorzet en die assist nog te geven. Intensiteit betekent ook dat inderdaad als je verdedigt, dat je dat aan een hoge intensiteit doet. En bijvoorbeeld Kayembe, ik heb hem dat zelden zien doen. En hij doet dat nu nog altijd niet. En dat brengt gewoon met zich mee dat je doelpunten weggeeft. En het is niet genoeg om gewoon ervoor te komen en je been uit te steken. Dat heeft net te maken met intensiteit. En focus is daar ook zeer belangrijk in. En ik begreep wel dat bijvoorbeeld Afri en Bibout, dat die heel blij waren, want dat was, ze vallen in. Een heerlijke tegenaanval, eerste balcontact. Want op tv werd nog gezegd zo van, was het wel de bedoeling? Ja, het was duidelijk wel de bedoeling om die bal zo mee te nemen. Maar ze vierden en feesten zo lang dat het er bijna al op zat, zo precies, van de match. En dan moet je wel, en dat is niet alleen aan die jongens, dat is ook aan de meer ervaren spelers dan in de ploeg. En misschien hebben ze het gedaan en heb ik het niet gezien. Hè. Maar dan moet je die even terug bij de les roepen en zeggen van,
het is nog niet gedaan. nog 20 Feest maar doe nu door. Doe wat je moet doen. Mhm. Hou je hoofd erbij. En straks in de kleedkamer feesten. Hè? Ja, dan zie je ook bijvoorbeeld bij El Ouali ook. En die blijft dan die rushes naar voren doen. Ook al vaak gezegd, ja, bij 4-1, ja, bedoel, moet dat? Hou je even aan je verdedigingstaken, want je bent een rechtsback, je bent een rechtsachter. Bij hem speelt natuurlijk ook nog altijd het transferverhaal. Het is iemand die al verschillende mercatos, en dat is heel menselijk, verschillende mercatos van gezegd wordt, die gaat een grote transfer maken. Het is er nog altijd niet van gekomen. Er zou nu wel wat interesse zijn uit de Premier League. Misschien maar wat wij zeggen, speelt misschien ook mee. Ja, maar ik net wou net zeggen, als ik een ploeg als wij het al zien, maar niet. Ja, nee, maar als ik een ploeg ben en ik speel met... Nee, maar je speelt met 3 centrale verdedigers en wingbacks. Dan zeg ik, oké, Ja. speel je met 4 van achter? Ja, en in de Premier League? Ik weet het niet. Allee, bedoel, dan gaat het toch wel dat stuk van een spel moet dan echt wel beter worden. Ik heb ook begrepen intussen dat van, ja, ik denk dat je vooral moet versterking zoeken op positie 6. Ik denk die twee centrale verdedigers. Het probleem is, als je daar nog iemand gaat bijzetten, dan denk ik dat je met Congolo een probleem krijgt. In die zin, ja, gaat hij dan nog bijtekenen? Ik denk echt wel dat iemand is met een grote toekomst. Die speelde... Dus hij maakte een goede goal als ex-spits. Maar hij zei zelf van, ik heb gewoon op die bal getrapt. Dat doet het spits, hè? Ja, voilà. Ja. Ik zie weinig verdedigers zo uit de draai en binnentrappen. Maar ik wil maar zeggen, dat is een heel nuchtere jongen. Echt wel een talent ook. Daarachter komt nog een Bawu. Ik weet het, die is zeer, zeer jong. Maar dat is ook iemand die... En als ze daarvan zeggen van, ja, wij gaan daar niemand zetten. Maar als je ziet op positie 6, is, ja, wat Sattelberger zei ze vorig jaar, van, gaan we ermee door of niet? Waarschijnlijk net iets te min. Misschien is het best dat die jongen een andere ploeg... Als dat nu de backup moet zijn van Bangura... Haroun is uitgevallen, dus die is er niet meer dit seizoen. Dan denk ik dat je meer op die positie... En dat je daar iemand moet hebben die wat snelheid heeft ook. Want op middenveld... Dat is bij Genk niet de grootste kwaliteit. Maar die duels en die vooral een goed positiespel heeft. Iemand die gewoon op die positie voor evenwicht zorgt. Zoals bijvoorbeeld... En die hoeft... Dan is het van... Zij zeggen van ja... Ik denk dat Genk een overschot heeft nu van ongeveer 20 miljoen dit seizoen op de transferbalans. Als je El Ouadi 30 en die 10 miljoen voor de doorverkopen van Saibari. Keretsas 30 miljoen. Dan heb je dan Saibari, Gods en Lukumi. Samen ook 10 miljoen. Dus dat je daar samen dus 40 miljoen krijgt. Dat is ongeveer 20 miljoen zullen we hebben uitgegeven. Aan Durasumi, aan Ehrenberg, aan nu de 2 nieuwkomers nog. Dan zeggen ze nog altijd, ja, dat is voor ons, dat is nog altijd om het structureel tekort goed te maken. Dus zal er toch nog een transfer van El Ouadi moeten komen om die 6, maar dan zou ik een extra speler, maar dan zou ik toch echt wel voor een 6 gaan. En die hoeft ook niet zo duur te zijn. Als ik zie hoe STVV Sissako heeft ontdekt hier in onze eigen competitie, die toch bij Waregem en Kortrijk dat was niet echt een naam die wij allemaal goed kennen, maar die blijkt daar echt heel zeer belangrijk te zijn. Ik noem nu maar een voorbeeld. Dus hij hoeft denk ik niet zo duur te zijn. Bij Genk zeggen ze wel, ja, maar als wij die willen gaan halen, ja, dan kost die 2 miljoen meer. Ja. Als ze weten dat je geld hebt. Maar dat is natuurlijk ook, in die positie zit je ook. En als je topclub wil zijn, ja, dan is het ook wat. En ik denk misschien is het wel goed dat het nu gebeurd is. Wat nu gebeurd is op Antwerpen. Omdat het 3 keer na elkaar gebeurt, is er een patroon. En moet je echt een koppige steenezel zijn om niet te zien dat er iets scheelt. En de transfermarkt duurt nog 2 weken. Ja, dat wel. Maar ik weet niet of dat je dan met een transfer nu nog recht trekt. Ik denk dat het vooral van de groep zelf moet komen. Ook. Dus soms is 1 pion genoeg om een heel groot verschil te maken. Ik denk dat zal toch ook vanuit deze groep zelf moeten komen. En Torp zal daar zelf ook een oplossing voor moeten vinden. Want het is goed dat het nu gebeurt. Langs de andere kant, het gebeurde vorig jaar ook al. Dus het is niet zo dat het helemaal nieuw is. En toch is het moeilijk om het probleem op te lossen, blijkbaar. Dus het zal toch uit deze groep voor een groot stuk moeten komen. Nu, je hebt nieuwkomers die wel bewijzen al dat ze iets in de mars hebben. Hè. Zeker de Rossini, als je ziet hoe die dat doelpunt weer maakt. Dat is echt... die voorzet was eigenlijk helemaal niet strak en toch kopt hij die heel stevig binnen. Ook in het spel zelf staat hij echt zijn mannetje. Dus er zijn wel lichtpunten.
Alleen, ja, op dit moment ben je dure punten aan het verliezen. Zeker omdat er geen play-offs meer zijn. Dus er zijn 4 punten verloren in plaats van 2. Maar ik bedoel met de timing dat Mercato nog 2 weken duurt. En dat je... Je kan er geen 7 meer halen. Ja, voilà. Nee, maar ik denk als je 1 goede het zou kunnen. verdediging in het middenveld met een goed positiespel en iemand die naast Heine voor stabiliteit zorgt en die ervoor kan zorgen dat Heine kan blijven lopen. Dat die zowel vooruit als achteruit zijn ding kan blijven doen. Dat je dan naar meer evenwicht hebt. Want je hebt Erenberg ook al op 10 die echt wel goed was ook. Dat zal zeker zo zijn. Alleen zal Kayembe toch dichter moeten verdedigen. Zal Elouadi zijn momenten moeten kiezen. Ja, maar dan is Elouadi weg. Ik bedoel, dan komt Uruguayaan. Hij zal Congolo ook stappen moeten zetten. Groot talent, maar goed. Nu, ze mogen een 1-4 voorsprong nooit weggeven. Aan de andere kant mogen ze ook nooit een strafschop tegenkrijgen. Hè. Nee, ik zeg, Peter was aan het vallen toen het contact er was met Kayembe. Toch ook raar dat daar niet... we hebben het... Gumini zei het ook in onze krant. Ja. Dat de VAR niet... Ja, en Schwalbe vond ik het ook niet, want hij gaat niet vallen als hij niks voelt. Maar het is niet omdat hij iets voelt of dat hij een beetje geraakt wordt dat maar hij viel eerst en dan raakt hij... want ik dacht eerst toch van hij zal gevallen hebben omdat dat er een soort van contact met de benen, maar hij deed ook direct zelf op de grond teken van nee, maar je hebt me hier geraakt. Ja. Dus en hij viel echt in die arm, dus het was te licht. Bij de VAR hebben ze blijkbaar geoordeeld van voor ons was er... omdat het contact er was, konden we niet tussenkomen, want er was geen clear error. Ja, bedoel, zo heb je natuurlijk altijd gelijk. Je kan altijd de scheidsrechter wel eens roepen en zeggen, kijk nog eens terug, jongen, want jij er zelf van. Het probleem is vooral dat het verschil in de VAR-interventies nog altijd zo groot is. Hè. Ja. En de ene keer wordt er heel snel tussen gekomen, de andere keer niet. Dus de discussie is gewoon verlegd. Hè. Van vroeger zeiden we is penalty of niet. En nu zeggen we, had de VAR moeten tussenkomen of niet. Ja, en als je dan voor het seizoen toch zegt, bij het WK was het al zo'n... Voor het seizoen ook, die soft penalties, die moeten eruit. En vorig jaar tijdens de playoffs dat ook al gezegd. Ja. Ze zijn er niet uit. Nee, softer dan deze krijg je ze niet. Hè. Nee, inderdaad. Nog raarder dan de strafschop die niet gegeven werd. Voor de tweede week op rij was er een dier in het stadion. Na de vleermuis vorige week was er nu de kat. Wat is er aan de hand? Ja, misschien iemand van Genk gedaan om de aandacht een beetje af te leiden. Ik weet het niet. Maar ik maak me geen zorgen. Zolang er geen everzwijnen aan te pas komen of zo, dan valt het allemaal mee. Dan is het gewoon leuk om eens te vermelden. Maar, een dier voor de match heb ik het wel meegemaakt en dat zal ik nooit vergeten. Dat is al wel een hele tijd geleden. Toen stond Aruna Dindan nog in de spits bij Anderlecht. Er was een Europese verplaatsing in Benfica, het Estadio da Luz. Ja. En voor de match, en ik wist het op dat moment niet, dus daarom dat ik zo verbaasd was van de Adelaar. En ineens, er stond een jong mannetje op de middenstip. En die begon ineens met een heel hoge stem te zingen. En ik had geen idee wat er ging gebeuren. Ik dacht, een of ander zangtalent. Ja. En die zong naar de Adelaar, die in de nok van het stadion zat. En ineens komt hij naar beneden gecirkeld. En met echt heel grote vleugels, zo was echt impressionant. En die bleef zo'n tijdje cirkelen. En dan landde die op het clubembleem, het onderste deel. Want het bovenste deel is de adelaar. En die landde dan op het onderste deel van het embleem met zijn vleugels helemaal gespreid. En zo vormde hij het embleem op het moment zelf. En ik weet nog goed, Aruna Dindan, daarom weet ik nog dat hij erbij was, omdat die wist, net als ik, niet dat die adelaar kwam. En dat beest met die vleugels, als een spanwijdte van 1 meter of 6, 7 zeker, kwam zo boven hem door en hij dook naar de grasmat. Uit schrik. Dan kan je als tegenstander al meteen zien, deze is bang. Ja. Nu, dat snap het wel. Was ook wel een mooi, als je nu zegt, als tegenstander iets voelen. Vrij heeft dan na de wedstrijd ook gezegd, op een bepaald moment voelden de schrik bij Genk. En dat ruik je bijna, hè? Maar dat is angstzweet. Hè? Dat is echt, je voelde van op het moment bij die 4-2, het gaat nog lukken. Ja. En dan is toch... Als je dat uitstraalt, dat is niet goed. Hè? Nee, dat is niet goed. En ook vooral, er werd geen enkel duel meer gewonnen. Nee. Geen enkel duel. Ze zeggen dikwijls, de tweede bal was niet voor ons, maar de derde, de vierde en de vijfde ook niet. Hè? En dan, het straffen is, we hebben het er net nog over gehad, dan zie je wat een raar spelletje voetbal toch is. Hè? Want deze match eindigt op een gelijkspel. Op de Bosuil. Hè? En ze hebben dus allebei een punt. En Antwerpen is de grote overwinnaar. Terwijl ze thuis eigenlijk 2 punten weggeven. Hè? En Genk pakt een punt op Antwerpen, wat in principe niet slecht is. En dat zijn de grote verliezers. Gewoon door het wedstrijd. Ja. En het is ook terecht dat je het zo zegt, hè, want ze zijn de verliezers. Hè?
Maar zo raar zitten elkaar, want uiteindelijk hebben ze allebei een punt gekregen. Dus, Dat is het mooie aan voetbal. het feit dat Genk van 1-0 naar 1-4 ging, wat dramatisch was voor Antwerpen, hè, dat is helemaal vergeten. Gewoon door het einde. En vorige week was het andersom. Bij Genk-Westerlo was het hoera, want we hebben gewonnen met 3-2. Maar toen kregen ze ook 2 goals binnen op een paar minuten. Dus ja, alles is toch wel een beetje resultaatgericht. Maar uiteindelijk moet je wel analyseren wat je gezien hebt. En dat was heel slecht. En dat heeft echt een dringende en grondige analyse nodig. Gelukkig was er wel nog lommel om de Limburgse eer hoog te houden dit weekend. Want hun eerste thuiswedstrijd tegen Charleroi was niet goed. Maar de Lommelse fans die zijn blijven komen naar het stadion. En gelijk hadden ze, want 4-0 tegen Westerlo. Hadden jullie dat verwacht? Nee, de derby. En ook als je het wedstrijdbegin zag, had je het ook niet verwacht. Want ja, Westerlo was wel... op het moment dat Lommel op voorsprong komt, was Westerlo zeker niet de mindere ploeg. En had je zeker niet het gevoel van dit wordt nog een 4-0. Nu, Lee Johnson had de truitjes van Westerlo gebruikt als manier om ze te motiveren. Westerlo had dezelfde truitjes aangedaan als 25 jaar geleden in de bekerfinale die ze wonnen van Lommel. Werkt dat dan als een rood doek op een stier? Ik twijfel eraan. Ik denk niet dat die spelers... je kan er misschien zo iemand als Lucas Scholvers, zo kan je dan misschien een beetje mee raken. Zo van, kijk maar ik denk niet dat... de buitenlandse huurlingen die gaan van onder de indruk zijn. Die gaan het niet geweten hebben zelfs. Ik denk vooral dat de prestatie van vorige week, die echt wel op voetballend vlak ondermaats was bij Lommel tegen Charleroi, waar ze er heel zelden aan te pas kwamen, ook heel veel fouten maakten op het moment dat ze eigenlijk een tegenaanval konden opzetten. En blijkbaar heeft Lee Johnson ook de flankaanvallers daar vooral op gewezen. Ja. En ja, die hebben wel gereageerd. De flankverdedigers hebben ook gereageerd. Die hebben ook gereageerd. Ja, maar nee, die was vorige week ook al goed van Duiven. Was een van de betere tegen Charleroi. 3 assists, dan is hij magna cum laude geslaagd voor zijn opleiding tot rechtsachter. Want hij was nog spits. Wanneer was het? Ja, maar dat zie je ook aan assists. Ja. Ik bedoel, zijn traptechniek... En dan moeten we niet terug naar El Ouadi gaan, maar dat was ook een aanvaller van opleiding. Je ziet aan de voorzetten en aan de aanvallende acties van zo'n rechtsachters, van dat type rechtsachter, dat ze dus dat ze aanvaller geweest zijn en dat ze die vista hebben, maar ook die doelgerichtheid in een voorzet. Maar dan moet je ook nog goed verdedigen. Dat heeft hij ook nog gedaan. Dat heeft hij geleerd. En als je zijn verhaal leest vandaag, is hij er ook wel echt mee bezig en beseft hij ook van misschien ligt mijn toekomst daar wel en ben ik als spits net niet goed genoeg om het op het hoogste niveau te maken. Maar kan het wel lukken als rechtsachter. En hij is echt niet de eerste. Hè. Er zijn er heel veel hè, die als aanvaller begonnen zijn en die dan als flankverdediger uitkomen. Nee, en die voorzetten, het zijn echt strakke voorzetten. Hè. Het is zoals hij eigenlijk op doel trapt, dat hij ze ook voor doel brengt. En nu, vooral Lucas Schoofs, kopte die wel nog heel knap binnen. Reiners ook wel kwam voor de... Maar Schoofs is een kopbalspecialist. Ik bedoel, die zijn timing... Ja, maar het was mooi. Deed me een beetje denken aan Hans van Aken, hoe dat hij hem binnenkopt. Hij heeft de fysionomie ook een beetje, hè? Door de manier van lopen. Door zo'n beetje opgeschoten. Alhoewel, Van Aken trippelt meer en Lucas Schoofs schuift meer. Ja, maar ze hebben dezelfde... Stalten, hè? Ja, dat hebben ze het zo. Christophe, je had het vorige week gehad over de muziek van Lommel voor de wedstrijd. Je was geen fan, maar daar ben je wel op aangesproken. Hè? Ja, Thomas Jansen, een collega-journalist van de algemene redactie en ook Lommel-supporter, die zei me van dat Salem Segers voor het clublied zorgt. Wat blijkbaar zo is, maar hij heeft gisteren, Thomas dan, nog eens goed geluisterd over welk lied ik het had. En dat is toch nog altijd het holder de bolder, knotsen, botsen gedoe. Dat 10 minuten voor de aftrap wordt afgespeeld, blijkbaar. Er was verwarring tussen de twee liedjes. Er was verwarring. Dus Salem Segers, inderdaad, de Hollandse tongval bij het hotse knotsen, dat was geen Salem Segers. Oké, goed. Nee, maar ik vind het heel knap hoe dat ze zich erpakt hebben, Lommel. Want zoals Christophe er net zei, Lee Johnson moet daar echt wel, en dat gaat wel het verschil gemaakt hebben, je moet ze echt wel wakker geschud hebben. Omdat, zoals ze speelden tegen Charleroi, daar red je het niet. Dat was gewoon te plat. Je moet, als je niet het meeste kwaliteit hebt in de reeks, moet er gewoon iets extra komen. En, dan moet je, en dat hebben ze nu wel getoond. En weet je hebt van die wedstrijden dat het gewoon allemaal in de juiste plooi valt. En dat was nu ook, je maakt dan die tweede goal vlak voor rust. Dat is zoiets... weet je ook, hij gaat met 2-0 rust, dan dat is een heel gevoel.
Ten tweede het zijn communicerende vaten. Hè, wat we daar straks hadden over Antwerpen die sterker werden omdat Genk schrik had en zwakker werd. Heb je nu ook bij Westerlo, dat 0 punten had en al redelijk wat goals had geïncasseerd. Ja, die hebben dan ook het gevoel van hier gaan we weer. En dat versterkt dan ook weer het gevoel bij Lommel. Maar die hebben het wel tegelijkertijd ook wel heel goed dichtgehouden. En ja, op de juiste momenten nog geprikt. Een nieuwe spits pikt zijn goaltje mee. Ja. Don Angelo. Ja. Nee, Wel gedaan. Ja, het zat gewoon allemaal goed. En Was goed gedaan trouwens, hè, wat hij deed. Even aannemen en meteen trappen zonder nog een stapje erbij te zetten. We hebben het vorige week al gezegd. Als je, hoeveel mensen was 16, 17 wedstrijden bij Ajax in de eerste elftal. Hij zei achteraf, het was wel een verschil. Meer dan 50.000 in de Amsterdam Arena en nu ineens aan de Gesselse Dijk. Maar hij was toch gecharmeerd. Hij begon ook handkusjes uit te delen. En hij zei zelf, ik wil de fans voor mij winnen. Dus als hij blijft scoren, zo, dan zal dat wel. Hij zal vooral doelpunten moeten maken. En niet handkusjes zullen daar niet mee helpen. Eerst goals, dan kusjes. En hij zal liever wedstrijden spelen voor 5.000 man dan op de bank zitten voor 50.000. Alles. Maar het is, ik bedoel, als spits ook. Ja, hij is dan op een bepaalde leeftijd nu gekomen. Nu moet hij gaan spelen. En als je het in België maakt, we hebben het al een paar keer gezegd, als je het in België maakt als spits, dan komen ze. Van overal. En je zal zien, spitsen die het in België gemaakt hebben, die gaan het in het buitenland ook in grote competities kunnen maken vaak. Alleen moet Lommel nu opletten en moet Lee Johnson opletten. Ja, dat die 4-0 is natuurlijk niet zaligmakend en hij weet dat beter dan geen ander. Maar ja, er is bevestiging nodig. En natuurlijk, er is al wat versterking gekomen. Maar er moet nu ook niet verwacht worden dat door die 4-0 heel eenvoudigweg de middenmoot zal gehaald worden. Er mag zeker nog iets bij komen. Dat beseffen ze ook wel. Hoor. Dat blijft wel. Dat hebben we vorige week gezegd en dat blijft zeker het geval dat er ze nog... Ja, voilà. Zo'n uitslag is gevaarlijk. Ja, dat je dan denkt, het is toch in orde. Kijk, het is toch niet zo slecht. Zo slecht is het. Hetgeen wat ik net zei, van misschien is het goed bij Genk dat het nu gebeurt, want dan kunnen ze nog op de transfermarkt. Dus misschien andersom bij Lommel. Ze nu zeggen van, het is wel goed genoeg. Ik denk bij de Citygroep kijken ze ook wel iets verder, denk ik, dan dat. Nee, inderdaad. STVV die hebben niet gespeeld dit weekend, maar die hebben de donderdag wel gespeeld in de Europese kwalificatiewedstrijden. En in de allerlaatste minuut werd het 1-0. Staaij ontplofte. Maar kunnen ze het ook over de streep trekken in Cyprus, denken jullie? Wordt een lastige. Ze zijn aan elkaar gewaagd. Ik heb de wedstrijd gedaan. Ik ga nu ook mee naar Cyprus trouwens. STV was niet goed de eerste helft. Het eerste uur zelfs. Het was echt niet goed. De coach zei daar weinig van op de persconferentie. Achteraf dan over de record hebben we dan even met hem bijgebabbeld. En hij is dat onderrekt. Ja. Nee, en dan zegt hij ook van het was gewoon niet precies genoeg allemaal. Waardoor je... En dat was ook al in de competitie zo. Dus tegen Lommel en tegen Cercle hebben ze eigenlijk punten vergooid. Ook gewoon door te makkelijk balverlies te leiden. En dat was niet op de momenten dat ze zwaar onder druk kwamen of dat het moeilijk, maar gewoon onnodig balverlies. Wanneer je echt zonder iemand in je buurt een verkeerde paas geeft, dat is... En dat hebben we al vaak gezegd, ook op het kunstgras van Staaien is dat effect maal 2. Hè. Op het moment dat het daar iets achter de man is of iets te ver, je kan daar niks corrigeren. Want die bal gaat zo snel dat je te laat komt als de bal niet juist is. Waardoor je het eerste uur bij STV zoveel balverlies had dat je nooit tempo gemaakt hebt, dat je je publiek niet kan gebruiken. En dat vooral Omonia en Nicosia kan tonen waar ze wel goed in zijn. En dat is gewoon een heel hecht blok met allemaal mannen met goede voetjes. Maar die mannen lopen niet graag, dus die spelen ook constant daar in 40 graden. En die hebben ook een soort spel van een beetje afwachten en dan wel op de juiste momenten omschakelen. En voor de rest sterk in het balbezit. Op het moment dat je hen open krijgt en dat je hen kunt doen lopen, dan komen er wel mogelijkheden. Dus ze weten bij STV perfect waar ze aan toe zijn donderdag. Alleen is dat niet zo makkelijk gedaan, dan hadden we het hier uitleggen. Omdat het gewoon goed moet zijn. De kwaliteit moet omhoog. Maar dat beseffen ze ook wel. En het wordt een lastige avond, maar je staat wel 1-0 voor. En laten ze er ook geen wereldploeg van maken. Nicosia moet komen. Ze gaan dat misschien niet van minuut 1 doen, maar ze gaan toch risico's moeten nemen. En dan zal het aan STVV zijn om inderdaad die kwaliteit te brengen en te scoren. Hè. Trouwens, ik had het net over Afri en Bibout, dat die nogal lang vierden. Ik vond dat Taniguchi vorige week... Het is een Japanner, ik weet het. Maar
Die had iets meer mogen Ja, vieren. Laatste secondes Hij deed- voor... Ja. Hij zou nog een buiging gemaakt hebben. Het was zoals een dirigent na een staande ovatie. Het was Heel rustig, zo knikken. Nee, dat klopt wel. Ja, maar Over tot de orde van de dag. ja. Maar ik zeg het, er liggen mogelijkheden. Zeker met Moeja, hè, want die viel in en heel de wedstrijd kantelde. En dan zie je toch dat hij de ervaring heeft in zo'n matchen die toch wel anders zijn, ook voor veel spelers die geen Europees voetbal gewoon zijn. En die anders zijn voor supporters ook. En voor supporters ook. En daar speelde hij ook op in. En Moeja bracht wel kwaliteit, drive, intensiteit, waar ik het net over had. En dat heeft de match doen kanten. Wat je dan bijvoorbeeld moet doen, is als een bal gaat uit, en dan moet je niet, als je wil ingooien, dan moet je niet naar links kijken, naar rechts, om dan na 10 seconden twijfelen de bal achteruit te gooien. Moeja, die pakte die bal en die gooide die binnen de seconde naar iemand, en dan komt de gekende Harry opstaan. En dan het publiek erachter. En dan voel je ook dat het een speciale avond is. En dat zij er een speciale avond van willen maken, supporters. En ja, dat versterkt elkaar. En bij Omonia, ook fysiek, is de STVV sterk. Je had het net over Moeja. Ook was daar veel goed in. Ja, sterk, dus die hebben meer mogelijkheden dan met die spelers erbij. Balvast aanwezig. En vooral stevig. Die liet zich niet aan de kant zetten en niks. Liet zich gelden. Dus op dat vlak, en dat zul je daar ook nodig hebben, want ik heb me laten vertellen dat het echt wel een heksenketel kan zijn. Stijn Verheven had het er al over. En vooral, heet hij ook weer, Alex de Silva, die zei ook van, het kan echt wel luid zijn en speciaal. Dus het wordt een hete avond, maar dat is mooi, maar daar gaat het ook om. Dit is een echte Europese match. Hè. Het zijn maar voorrondes, gezegd. Maar dit is een echte, volle Europese avond. En dan moeten ze van elke seconde van genieten, zowel spelers als supporters van Sint-Truiden. En hoop dat je doorgaat, want Europa League is nog altijd mooier dan Conference League. Sowieso al een wedstrijd om naar uit te kijken deze donderdag. Dan ga ik jullie vragen wie jullie spelers van de week zijn, Christophe. Ik begin bij jou. Ja, ik ga dan voor Van Duiven toch. Ik heb al uitgelegd waarom. Hè. En ik ben benieuwd of dat hij dit kan vasthouden. En dat hij dit kan blijven brengen. Want als dat zo is, dan wordt het... Ja, misschien is het wat straf om te zeggen een van de meest opgemerkte spelers van de Jupiler Pro League. Maar ja, als hij dit kan blijven brengen, dan gaat hij toch op de radar komen van andere clubs ook. Marnik, wie is jouw speler van de week? Ja, niet voor een speler, maar voor een positie. Noem hem Frits de Spits. Nee, ik bedoel, de aanvallers van de centrumaanvallers van Genk. Dat is toch een onwaarschijnlijk weekend. Als je ziet Durusumi, hoe dat hij die bal binnenkopt en hoe dat hij speelt. Bibou, die komt binnen en die scoort. Bij zijn eerste balcontact, en laat ons zeggen dat we hem niet inlegt. Nee. En hij raakte hem ook vreemd, vind ik. Het was wel de bedoeling, maar het was echt van voor op zijn voet. Hè. Het was niet binnenkant voet, het was zo tegen de punt van zijn voet. Hij zat erin. Maar hij zat erin. Het zal wel de bedoeling geweest zijn, dat wil ik niet zeggen, maar het was vreemd. En dan komen we straks na de jingle nog bij Jong Genk. En daar is de derde spits van Genk, Robin Morisola, die speelt. En die de goal van, misschien nu al de goal van het jaar, minstens de goal van de week maakte. Ja, trouwens, die van Reinders, die tweede, zat er ook goed in. Ja. Maar die van Morisola is echt poeh. Ja, ik bedoel, dat lukt je 1 keer op 10. Voilà. Dan gaan we gewoon meteen naar de Challenger Pro League. Ja. We zullen dan maar meteen beginnen met Jong Genk. Er stonden wel 5 A-spelers in de kern. Mbavo, Medina, De Wannemaker, Adideji Sternberg en Mirisola. En dus ja, Mirisola scoorde 2 keer, maar dat was niet genoeg voor de zege, want ze verloren toch nog met 2-3. Ja, het was een beetje het verhaal van A-ploeg ook. Hè. Dus met bal was het weer... We hebben heel de match gedomineerd. Moet ook natuurlijk als je... Het was echt wel een stevige ploeg. En dat is misschien de verkeerde uitdrukking. Het was het waren 11 stevige namen. Een ploeg is nog moeilijk, is moeilijk te maken. Dan heeft de Camargo ook gezegd, dat was het verschil. Luik was op elkaar ingespeeld. Genk een stuk minder. Maar om het terug over Mirisola te maken, ja, voorzitter van op links van Medina en hoe dat hij die bal binnenwerkt in 1 tijd, buitenkant, zo half met de hak. Dat is echt fenomenaal. Hij vierde niet echt enthousiast, dus het zit wel diep dat hij slechts derde spits is op dit moment. Mm-hmm. Dat is ook wel begrijpelijk, maar dan moet je reageren zoals hij doet. Moet je gewoon scoren en moet je wachten op je kans. En die gaat ook komen. Daar moet je niet aan twijfelen.
Maar ik zou dan op bepaalde momenten... Je hebt nu wel met Afri ook nog zo'n gast die ook in de spits kan spelen en op de flanken kan spelen. Ik vind dat Merizola dat ook kan. Die kan dat zelfs ook als soort van 10, maar daar heb je dan weer Ehrenberg en Heijmans. Dus de plaatsen zijn wel heel dik bezet. De plaatsen zijn schaars in het elftal. Maar hetgeen wat hij nu doet, ook zijn strafschop. Het is wel... Je moet je tonen, dat heeft hij gedaan. Alleen, als je 3 goals slikt, en vooral de derde goal was heel pijnlijk voor de doelman, Doucouré, die daar echt wel in de fout gaat, een bal door zijn handen laat glippen, en dan ook niet meer kan reageren een beetje later in de fase. Dat was een pijnlijke. Maar ja, ik zeg het, uiteindelijk was het dit soort van wedstrijden dat je eigenlijk punten moet pakken. Hè? Als je dan 2-3 verliest thuis tegen Luik, het zal toch ook wel hard zijn binnengekomen, denk ik. Ja, zeker en vast. En ook Patro heeft met de punten gemorst. Die stonden 0-1 voor, maar die hebben een voorsprong in Lierse nog weggegeven. Het werd 2-1 en het was 2 keer slecht verdedigen. Er is nog veel werk. Dat zei doelpuntenmaker Nangolan achteraf. Ja, Nangolan die trapte zijn strafschop wel redelijk vlot binnen, moet ik zeggen. Was vol. Maar ja, dan dacht dat Stef Peters was bij de tweede goal die balverlies leidde. En ja, na een uitgesponnen aanval, want allebei was het via de flank voorzet, wordt dan in één tijd afgewerkt. Ja, Nangolan is gelijk. Het was te slap. En dan moet je ook vooral het daar gaan zoeken. En niet zoals Stijn Stijnen het elders zoeken. Want maar daar help je ploeg niet mee. Het was geen fraai beeld zoals hij voor de vierde neus aan neus stond met de vierde ref. Dat doe je niet. Je moet je eigen ook wel, een klein beetje kunnen bedwingen ook, hè, als coach. En hij mag geen... ik het zeggen, zoals nu leidt hij misschien de aandacht te veel af van hetgeen wat recht is. En zijn spelers daar ook te veel mee bezig. Want ja, doe maar een slotoffensief. Als dat wordt afgebroken telkens door discussies langs de lijn. Dus ik denk dat Stijn Stijnen, hem kennende zal hij er absoluut niet mee akkoord zijn. Maar ik denk als hij het echt objectief gaat bekijken, die er toch wel eens een lessen moet uittrekken. Ja, hij pakt de tweede geel en dus rood. Je wordt een karikatuur, hè? Iedereen zegt van, ja, het is weer van dat. Dus als je ziet, ik heb stukken gelezen ergens, ik denk op Sporza of zo, of van ja, nog zoveel kaarten te gaan. Ja, want dan zit hij weer op zijn gemiddelde. Hij zit nu al op zijn gemiddelde. Vorig seizoen had hij 11 gele en 2 rode, dus vorige week heeft hij ook al geel gepakt. Ja. Dus hij is effectief op weg om dat opnieuw te doen. Maar dat is als we het daarover hebben, dan hebben we het niet over voetbal. En dat moet je als trainer toch wel proberen te vermijden. Zeker, ja. Sporting Hasselt dan, die hebben wel 6 op 6 gepakt in de Challenger Pro League. Misschien wel een beetje tegen de verwachtingen in. De 0-1 van Silvio Mills, die ging onverwacht binnen en achteraf zei hij, ja, het was een voorzet, maar who cares? En hij heeft wel gelijk, who cares, als hij binnen gaat. Ja, zeker. We hadden het daar straks over de punten die Genk heeft laten liggen. Ja, dit zijn allemaal gewonnen punten voor Hasselt. En 6 op 6 pakken nu, en toch wel met een betere match ook dan vorige week. Dus wat we al vaker gezegd hebben, het leeft echt in Hasselt, de spoor. En als je dan 6 op 6 pakt, volgende match is ook weer een thuiswedstrijd. Dus ziet er op dit moment mooi uit. Ja, ook, je zei van Mills, je kan ook moeilijk ontkennen dat geen voorzet is. Ja, inderdaad. Ik bedoel, als dat een schot was, was het een heel slecht schot. Ja, ik bedoel, die bal botste zo echt voorbij de keeper. Zo typisch een indraaiende voorzet. Die, omdat hij niet geraakt wordt, erin gaat. Want als een keeper die anticipeert op een deviatie en dan wordt hij niet geraakt, dan is hij te laat. Maar zoals ze zegt, who cares? Hij moet er gewoon binnen. Ze hebben ook nog andere kansen gehad die er net niet in gingen. Dus keeper pakt op het einde nog een hele goede bal. Ja. Ook belangrijk. De 0 houden. Opnieuw. Dus 2 keer de 0. 6 punten. Kan niet beter. We moeten wel nog 2 correcties doen na vorige week. Sam Kerkhoff stuurde me eerst en vooral dat bij de doelpunten de vierde ref altijd checkt of het klopt of niet. Dus sowieso. En bij niet-doelpunten, als een coach een challenge doet, dan moet de scheidsrechter zelf gaan kijken. En de tweede correctie was na de verspreking van Christophe, toen Christophe hier heel duidelijk zei, Sam Kerkhoff en Dries Mertens hebben geen kind samen. En toen reageerde Sam Kerkhoff toch wel, namelijk Sporting Hasselt. Dus ja, dat was wel een mooie correctie. Mooi. Dus, mooie voorzet van Christophe, maar prachtig. Ja, het was waarschijnlijk afgesproken. Sam heeft de lengte ervoor, hij kopt hem goed binnen. Ja. Voilà, zeker en vast. Goed, dan gaan we nog even naar de lagere reeksen.
Ja, Bélissia, Tongeren en Tess leggen nu uit de beker van België. Tess verloor van Olympique Charleroi na onder andere een doelpunt van Sofiane Keïn. En dan zeggen jullie wie dat is? Ja, Sporthal zeker? hij werd in de krant omschreven als een vliegende voetballer. De vliegende De voetballer. sporthal van een voorstadje van Luik ergens. Hè. Ik weet niet meer waar, maar de beelden zie ik nog zo voor me. Ja, ik denk dat iedereen die beelden nog voor zich ziet. Hij Hoe die pakte het rondpunt en hij vloog de sporthal binnen. gepakt Maar- jump. Wel fijn voor de jongen. Ik bedoel, iedereen zal wel eens bepaalde dingen verkeerd gedaan hebben, zeker. Dus laten we hopen dat hij opnieuw voetballer wordt. En dat we hem opnieuw als voetballer gaan leren kennen. Het is op een lager niveau, want ze zijn gedegradeerd naar Eerste Nationale. Als ik het las, het verslag, want ik zat op het Bosuil, is het blijkbaar toch wel een heel stevige ploeg, Olympique Charleroi, met heel veel ambitie. Om direct terug op te gaan naar het profvoetbal. En zouden ze vooral met profs spelen. Nu ook in de hoogste amateurreeks. Dus het was voor Tess blijkbaar balbezit genoeg. Maar op basis van de kansen zou Olympique Charleroi het wel verdiend gehaald hebben. En dat is wel pijnlijk voor Tess, omdat in de volgende ronde nu Olympique Charleroi een thuismatch tegen een echt wel lager aangeschreven tegenstrever. En dat je dan bij een zege zit je tegen de eerste klasse. Maar helaas, dat zal dus niet het geval zijn. En helaas zit deze aflevering er ook op. Dank wel Christophe en Marnik voor jullie deskundige analyses. Dank wel Paulien voor de technische ondersteuning en tot volgende week.